Lieve Carlijn, juli 2013, bijna 9 jaar geleden, daar stond je dan, nota bene op Kos in Griekenland. 10 minuten na onze eerste kennismaking stond jij in een bar bier van mij te jatten. Hoe jij, nadat wij elkaar pas 1 jaar kenden, mij, maar ook vooral mijn ouders hebt gesteund na het verlies van Christy, is bewonderenswaardig. En wat zou Christy vandaag trots zijn geweest op ons, en zeker op jou. Lieve Carlijn, ik beloof je voor de rest van mijn leven lief te hebben in goede en slechte tijden. Ik beloof dat ik jouw grootste supporter zal zijn in alles wat je doet en dat ik je in alles zal steunen. Ik beloof van je te houden, zelfs al blijf je de rest van je leven met die enorm gore knuffel in bed slapen. Lieve Carlijn, ik hou van je. Lieve Rob, ik had 9 jaar geleden op mijn vakantie met vriendinnen in Kos nooit durven dromen daar de liefde van mijn leven tegen het lijf te lopen. Ik weet nog hoe heftig jij het vond dat ik je op onze eerste date in Nederland aan mijn ouders voorstelde. Maar heel stiekem wist ik al dat jij een blijvertje was. Ik hou van jouw familie en vrienden en ik hou ervan te zien hoe jij van die van mij houdt. Zij doen me realiseren hoe gelukkig ik ben. Lieve Rob, ik zal jou beloven je te blijven steunen in alles wat je doet en altijd aan jouw zijde te staan bij moeilijke momenten. Lieve Robbie, ik kan niet wachten om samen nog veel meer mooie herinneringen te maken. Ik herinner me nog de mooie brief van Christy aan George waarin stond: alles zo vanzelfsprekend, maar eigenlijk zo bijzonder. En wat zijn dat rake woorden. Ik hou van je.